Wat we hebben meegemaakt is dat rond een uur of 10:30 vloeistof door de airconditioning is gegaan om het te reinigen. En dat bleek niet goed spul te zijn. Waardoor heel veel mensen al braakneigingen krijgen, tranen in de ogen en kotsneigingen. En toen hadden we door dat er iets niet goed was. Door een sissend geluid hier en daar in het gebouw. Toen gingen de eerste mensen al naar buiten. En vervolgens is het alarm afgegaan en is het hele pand ontruimd. Dus alle medewerkers van de Rabobank en alle medewerkers van Senris. Hoe is het met u? Het gaat met mij uitstekend. Ja, ik heb even met mensen gesproken en die voelen zich allemaal goed. Er zijn wel een stuk of 10 mensen afgevoerd met de ambulance. Zelfs mensen die nu nog onwel zijn geworden. Dus dat er iets in de airco is gekomen wat niet goed is, dat is wel duidelijk. En het is voor ons nu even van belang om te kijken wanneer kunnen we het pand weer in. Heel veel mensen hebben hun tassen daar nog staan, hun spullen. Ik hoorde net iemand die gaat morgen op vakantie, maar de autosleutels liggen binnen. Allemaal praktische problemen natuurlijk. Maar waar vooral mijn zorg naar uitgaat is de gezondheid van onze medewerkers die nu in het ziekenhuis liggen. Ja, want als je ambulances ziet komen en collega's die eigenlijk gewoon in de problemen zitten, dat heeft neem ik aan wel zijn effect. Ja, als je praat over een bedrijf, het Senris is al ongeveer 600 mensen die aan het werk zijn. En dan nog eens een keer het personeel van de Rabobank, dan praat je over 800, 900 mensen. En als je ze dan ineens lijkbleek in elkaar ziet zakken, dan kom je in een slechte film terecht. Ja.